Dag, luisteraar. Vandaag kom ik met een heel fris verhaaltje. Dat wil zeggen, ik heb hem nog maar kort geleden geschreven. Ik dank Wim Rosema van de historische verein van Oogezaan Sapmeer, want hij bracht een bepaalde gebeurtenis weer in mijn gedachten. En zodoende kwam ik aan het volgende vertelster, waar Wim Rosema zelf trouwens geen enkele rol in speelt, om misverstanden te voorkomen. Het speelt zo'n 34 jaar geleden en het was een van de allereerste malen dat mij een microfoon voor de mond houden wou. Gerard Lunshoff kende ik nou helemaal nog niet. Ik was nog een broekie, zeg maar. Of, om een uitspraak van mijn vader aan te houden, ik was een kwojang met een oorkerelskappie. Waar hebben ze dit aan verdiend? Boven op mijn sloopkamer ben ik me aan het voorbereiden. Onder aan de trappen rap me moe. Was vanmiddag niet van die stoere, onbegrijpelijke gedichten voorlezen, Henker, bij die oortjes. Ach, wat verstond niet onder stoer, geef ik knorrig antwoord. Nou, dat nu de nieuwste tijdschrift Krudder die op tafel ligt bijvoorbeeld, hoor ik een schelle stem. Die stokken alle mensen hebben niks meer, die wil nemen lagen en hun verstand niet meer ploten. Ach mens, nou mag ik vanmiddag in het begin van mijn dichtersloopbaan in de microfoon praten en dan wil niet meer zenuwachtig maken. Ik zeg het niet, maar ik ben blauwtje nerveus en ik heb het achterwerk al 3 maal aan de pleebrillen gehad van Meuren. Is me wel uit, ja? Ik heb het alleen maar gehad met die vuur en met die arme stumpers in het bejaardenhuis. Ja. Die hazenkronkels van die moeten normaal mens maar net volgen kunnen. Mijn vader komt erover touw. Ja hoor, door rest hem weer. Binnen bezem ben er maar ook zo nodig, zin en putje down met zijn bulkstem. Mijn moe weer. Lees om Ko maar even voor. Ik weet zeker dat ze door hem lijken moeten. Kom je niet schoon, mens, rauw ik weer om. Dat is geen gedicht, maar doodgewoon ordinair moppie, dat ik alleen maar even op riem zet heb. Als ik met mijn snel wiedeleus binnenkom en net douw of stroekel ik over mijn eigen benen, dan lijken ze ook. Dat bedoel ik nou, zegt moe. Het is allemaal zo goedkoop. Mijn riemsel over ome Ko schudt me in het zin. Ome Ko, je snel staat open. En dat aan de Westerhoven. Ik zal maar heel gauw weer lopen, want ze steelt meer dan ze roven. Ik ga er nog molen wat tegen in, maar ik weet al dat ik mijn uiterste kuren doen zal om die oudjes het Noord-Cent te maken vanmiddag. De bewoners van het bejaardenhuis zijn veel minder als dat ik dacht had. Slitozie aan lief en leden en aan benul. De meesten hangen in hun karregie met een verwezen blik in de ogen. Wie gauws loopt het kwiel over de kennen. Dat men op deze manier de laatste levensdagen sliepen moet. Het begrijpt me al den oost. Waar hebben ze het aan verdiend? Ik vind het mensoneerend. Een man staat met microfoon in de hand op een vrouw of in de rolstallen. Hij draagt keurdrood stiekeltjes hoor, een net pak en hij heeft strikkenvuur. De vrouw, haar grove waakhanden rusten kalm in haar schoot en haar gezicht zit onder de kroezen. Haar grieze haar ligt op een vogelnusje. Hij houdt haar zijn microfoon onder de neuzen. Heb je een schiere middag gehad, mevrouw? Of je een mooie middag gaat hebben? Waar? Heb je je vernuverd met de liedjes van Lianne en met de gedichtjes van Henk? Wel ben die? Ik ben Roelof Rap, vertelde de man, van je eigen zijknummer op. Oh. Hij drok zijn proor iets de sik om hun neus schoten binnen. En ze nog een vraag van, hou vond niet vanmiddag? Komt een onduidelijk woord over hun lippen. Ik verstond dat ze zei van klotenklapper. Heb ik me mishad? Dit was een woord uit de Noord liggen had en de rijbels veel obliekt. Oele wapper misschien? Oh, Steense, was ik maar dood? De radioman en ik kieken mekaar aan. Ik loop voort en zuik de wc. Als ik soms bij huis kom, wil mijn moe dodelijk weten hoe het gewoon is. Is er aan het laken gekregen? Houd geen vroeg niet. Het kon niet minder. Het was zwijten. In het vervolg geloof ik nog liever voor de zien toen eenmaal om. Maar ik heb mijn best doen. Zij kijkt me in de ogen. Dit is goudmeel, zegt mijn moe zachtjes tegen me. Als die best maar doen is.